mocht jouw scooter nou niet starten of heb jij problemen met stotteren of weet ik veel wat, dan is eigenlijk het eerste wat je altijd doet is het bougietje vervangen. Dat is tenminste het proberen waard. Zoals je kan zien is het heel simpel. Oude bougietje is eruit, nieuw bougietje zit erin. En ja, eigenlijk hoef je een bougietje niet zo heel vaak te wisselen totdat hij kapot is. Als hij kapot is dan merk je dat vanzelf, dan doet die scooter helemaal niks meer. Of hij begint te stotteren of hij is vet geslagen, dat soort dingen. Dus we hebben het bougietje nou vervangen. Dus we kunnen terug alles opbouwen en dan zijn we klaar. En dan zie ik jullie graag terug bij de volgende video. Mocht je nou interesse hebben in nog meer leuke versleutelvideo's, kijk zeker even mijn kanaal. Laat een like en abonneer achter. En dan zie ik jullie graag bij de volgende video.